En dan nou een college van de knapste kop van Tjeerd. Dokter, master, professor, ingenieur, Aliet. Aliet. Hallo, Reinoud. Hey, Aliet, ik hier die een badpak verwachten. Hoezo? Nou, deze check dit vanzelfs hoe wetter. Oh, op die manier. Nee, maar ik haat ook hoe wetter. Zie maar. Hey, dat is ijs. Ja, beverse wetter dus. En wetter wordt ijs bij hoeveel graden, Reinoud? Ja, als het vriest dus onder 0. Ja, goed zo. Toevallig, hè, dat het nou precies gebeurt bij 0 graden. Nou ja, niks is tafel vanzelfs. En dat komt, in dit geval, door deze man. Deze man wende 300 jaar in Zweden. En hij heette Anders Celsius. En 300 jaar doen we dan geen schaal. Geen meeteenheid van temperatuur. Meestal zijn gewoon dat iets koud wie of warm. Maar hoeveel graden iets precies wie, dat wisten ze niet. Anders Celsius zei, dat maakt oors. En hij betocht dat het vriespunt van wetter een goed plak is om bij 0 te beginnen. En zo'n die tijd nemen wij de temperatuur wat bij wetter bevriest 0 graden Celsius. Er is wat geks aan de hoorn. Als ik een panne met wetter op het vuur zet, dan gaat de temperatuur mooi geleidelijk omheeg. Maar hier, dat ijs onder het raam is en stadig wetter wordt, is het nou al heel lang 0 graden. En dat komt omdat het ijs alle warmte van het vuur nodig had om het om te zetten naar wetter. Pas als alle ijs voort is, dan gaat de temperatuur verder omheeg. En dat is eigenlijk echt wel logisch. Oors hoest ijs haar kennen van 10 of 20 graden. Ja, dat kan vanzelfs niet. Zo, nou dat het ijs raand is, gaat de temperatuur in één keer volle vlugger omheen. Hij is nu al 50 graden. En het gaat lekker verder zo. 60, 70, 80. En dan, als het nog heter wordt, begint wetter te sieren en wordt het stoom. En dat, tot Anders Celsius, is nou een mooi punt om de meeteenheid op 100 te zetten. Wetter siert dus nou op exact 100 graden Celsius. En dat is dus echt geen tafel. Tenminste, bij us. In Amerika loeken ze er helemaal niet om van die Celsius. Daar rekken je ze weer heel oors. Met graden Fahrenheit. Had helemaal niks te maken met het bevriezen of sieren van wetter. Bijvoorbeeld, hè, als het bij us 24 graden is, dan kunnen wij lekker in de zinnen zitten. Maar als in Amerika de thermometer op 24 graden staat, Fahrenheit dus, dan kunnen ze daar de redenzone binnen. Pas bij een graad of 80 loeken ze daar een kwartebroek aan. Zo, hij staat nu haast op 100. Dat betekent dat het wetter nou aan sieren zal. En dan kist ik al zien dat er wat te gebeuren staat, want het wetter is heel onrustig. Helemaal onder hoortjes van die lietse bubbeltjes. En dan, bij exact 100 graden, het ziet. Er komt stoom en het wetter verdampt. Als ik het een jaar lopen ze trok in je lid, is aanst al het wetter voort. En was het just? De thermometer blijft wel stilstaan. Dit keer op 100. Hij gaat net verder. Logisch, want wetter dat heter is als 100 graden, dat bestaat niet. Dus Reinoud, onder 0 is... Dat is ijs. Boppen 0 is... Dat is wetter. En boppen 100 graden is... Poep, poep. Stoom. Zo makkelijk is het. Met dank aan die oude Zweedse wetenschapper, Anders Celsius. Oké, Aliet, bedankt hè. En hier is er even een aai in de wand. Even een hele minuut sieren. Heerlijk. Bedankt hè. Hoi.